Een gewone, simpele pistolet nemen. Puur natuur. We gaan spek in doen, balkjes gehakt. En een frisse salade. En een dressing maken met gegrilde uien. Wat gaan we nog nemen? Gewoon puur natuur spek. Dus spek, varkensvlees, gewoon puur. Dat is echt van bij ons, hè. We gaan dat gewoon grillen. Dat gaat wel goed komen. Wat balkjes erbij. Af en toe een keer draaien. Gewoon varkens gehakt. Peper en zout op ons spek. Niet meer. Dus onze pistolet, wat doen we daarmee? Weet je nog, van dat de klein wordt? Maar niet mooi. Aan de zijkant leggen. Kijk de kerries. Mogen. Anders gaan die volledig aanbranden. Die hebben al wat te smaak. Maar voor ze verder te gaan, ga ik een pannetje nemen. Zo. Ik doe dat dan gewoon in. Zo. Ondertussen gaan we een salade maken. Een beetje witte kool. Een klein beetje selder. Selder heeft pit. Ook fijn gesneden. Een beetje wortel. We die groentjes kunnen gebruiken, maar dat is zelf wilde. Zo. Een beetje het groen van de peperjuin misschien. Nou, geen risico's nemen. Zo. Ik ben zo meer op mijn gemak. Dus ik heb mayonaise mee en mosterd. Hoeveel mosterd? Beetje mayonaise. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things. Like a shoebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least for most of the questions of my heart. Slaatje. Why are we here and where do we go and how come it's so hard? Klein beetje olijfolie. Sometimes life can be deceiving. En gewoon een heel klein beetje azijn. Gewoon azijn, zodat die ruit mee wast. En een mooie mengen. Als je dat ziet, zou je dat wel woest krijgen. Wow, lekker. Kijk. Beetje spek. Een bouletje. Onze mosterd en ajuin. De West-Vlaamse pita. Met de schellen van de zeugen en bouletten. Mosterd, ajuin, sala en een gewone, simpele, zondagse, lekkere pistolet.